Zo. Mooi vuurtje. Op Kakkernakke campsite. Daar is de maan. Heel mooi geel met de wolkjes eromheen. Een lampje. En Marloes. Hoi. Die zich tegen de muggen in staat te smeren. Want die zijn er hier ook. En daar hebben we onze tent. Kijk. Met de auto. Met de achterklep. Die niet meer open wil. Klote ding. Zal ik het allemaal goed gaan? Hè? Ja. Maar we hebben vandaag wel een luipaard gezien. Dus dat is dan wel weer even een kers op de taart. Ook maar eens even luisteren naar het geluid hier in het moeras. Oorverdovend. Hier is nog een braaiplaats. Die gebruiken we niet. We hebben onze eigen grid. Een vuilnisbak. Maar we proberen zoveel mogelijk te verbranden. Zodat we geen ongedierte op de plek krijgen. Nou, dat was het wel weer even voor vandaag. Groetjes. Doei.